het op Scouser Oldtimer Dag en het is hier hartstikke mooi waar, hartstikke gezellig en ja, wat moet ik nog meer vertellen? Nou, weet je waarom ik zo gek op oud goed ben? Omdat ik zelf zo nog wat mees ben. En alles wat oud is, dat krijgen mij dat het rempels en elk rempeltje heeft een verhaal zitten vertellen. Omdat je een heel lang leven had. En daarom ben ik zo gek op oud goed. Maar wat hier gebeurt, dat is iets zo fantastisch. Dat vind je haast nergens. Geweldig. Ik heb net zo vol op te vertellen, maar we zijn op de Scouser altijd en het is hartstikke mooi waar. We verbrouwen eerst wat levend, maar dat maakt het niks uit. Nou ja, verder weet ik het eigenlijk net. Ik vind je prachtig mooi. De trekkers, wij zitten mooi de trekzak spelen op het hoekje. Dat hier het les voor ons, dat hier jij dus. Wij zijn mooi aan het oefenen. Dat weet. Ja, ik ben Ida Eilers. We zijn hier voor de huis. En we zijn hier om de boel te bezien. En mijn schoonzoon die zit in de organisatie. En daarom ben we hier. Is het mooi trekkers? Is het trekkers mooi, ja? Of komt hij voor de patat? Wat is de mooiste trek? Wat is de mooiste trek? Dat is even een auto. Nou, wat mooie trekkers, niet? Een mooie dag. En een paar mooie vrouwen en een jongen staat hier. En verder weet ik niks te zeggen. Goeie, wij binnen de poedelhoekers het heen. Ja, ik ben Bazant, ik kom vanuit Sneekweg. Ik ben hier speciaal gekomen om overdag. Het is met de tractoren allemaal te bekijken. Ik vind het prachtig mooi gezien. Er is hartstikke mooi weer voor. Ik ben heel blij mee met de hele organisatie. Het is prachtig mooi. Ik ben Gats, ik kom uit de Gasper en we zijn op de Scouser altijd met dat. Het is mooi waar en met zo'n trekkers. Hallo, ik ben Mark Redanus, ik ben helemaal Evert Gilliam uit Australië. We zijn hier op Scouser Oldtimer Dag met Buk 454. Het is hier een prachtig barn. En trekkers horen hier, het is wel frappant. Het is elke keer mooi waar of hier binnen. En ik zou zeggen, ik eerst zo droog, want je hebt hier fantastisch van elkaar. Oké, wij zijn Marijke en jullie uit Jesterooy. Wij hebben 18 kilometer rijden om hier te komen. Het is een prachtige tocht, schitterend waar, lekker koel windje. En eigenlijk weer een oefening van de slachtoffer. Si tu la parla miezza americano, quando si fa l'amore sotto la luna, come te viene in capo di I love you. Papa l'americano.